Net nu we alle ellende met uh, El uh, Niño achter de rug hebben, krijgen wij weer kundigen weer te maken met een ander weersverschijnsel. Namelijk La Niña, wat Spaans is voor klein hoermeisje. Ho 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 en dat is de koude tegenhanger van El Niño. Maar wat was El Niño? god Stomme. ook weer. Nou, uh, El Nino, dat is een warme zeestroming die ieder jaar rond Kerst voor de kust van Peru terugkeert. Nou, als die kwam. Stinkoer, stinkoer, vuile, gore stinkoer. Dan uh, was er uh, geen vissen bij voor de lokale bevolking. Dat kan ik je wel vertellen? Nu zijn uh, weerskundigen. Oh, wat ben ik gauw? Oh, wat... Broek uit, broek uit, broek uit, uit, Daarachter dat het zich wel duizend kilometer langs de Evenaar uitstrekt. En dat het ook te maken heeft met passaatwinden en luchtdrunk. Poep, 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 poep. Uh, Wordt misschien iets te ingewikkeld. Maar in ieder geval, nikken zorgt voor uh, heel veel overlast. Zoals overstromingen, directiefes, bosbranden en extreme droogte. En nu hebben we daar ineens kankerlijnen gevangenlijnen. La Nina en die zorgt ook voor een, oh, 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 vuile gore hele... oh, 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 oh. niet zeggen, uh, hoop problemen. Zoals heel veel regen in Australië en Indonesië. Vuile stink, pissel, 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 uh, Heel veel problemen. En ook wij in Europa zullen een hoop problemen krijgen. Dat kan ik je wel hul, vertellen. Lekker, lekker, lekke, lekke, lekke. Of we een witte kerst krijgen of een elf steden toch, dat kan ik Godverde God voor God, de godverdomme. Nog niet zeggen. Wel weet ik dat het een, een winter wordt. Lekker, lekker. Pijpen, beffen, beffen. Natte kut. Natte kut. Zo, dat was een erger. Uh, met, met heel veel rookworst, Boerenkool en godverdomme afgestorven teennagels en vingers tot de volgende keer godverdomme